Ondertussen zit tante Til de krant te lezen en roept de legendarische woorden. Alle penselen in een pot vuilnis. Waarom staat er niets over de familie Canots in de couranten? Zijn we vergeten? Ingehaald door de Barbies van nu die nog meer roze zijn dan ik. Ah joh, altijd Sam. Oh, ik heb een leuk spelendingetje. Oh, ga weg, neef Herbert. Oh, we zijn toch zo uit de tijd. Geen zins op mijn nieuwe spelendingetje. Oh. Deze iPad als zodanig heb ik tips op social media gevraagd om weer helemaal bij de televisie van nu te passen. Er komt er een binnen. Probeer je in te leven in wat de jonge kijker anno 2018 wil zien. Wellicht. Ik krijg ineens een lumineus, crazy idee. Ik moet dat even verwelden. Let op! Een kloddertje roze. Hier. En een kloddertje roze. Hier en een kloddertje kots daar. Heel erg stiekerig. Geruineerd, mijn spelendingetje. Ik wil oma spreken. Praat vol. Waarom? Omdat ik ook oma speel. Oh, en zeg in de tussentijd woorden die typisch kotserig zijn. Renate van der Grijp, wellicht. Ja, het werkt, werkt. Hinsup. Wat is je code, makker? Dat gaat niemand iets aan zijn neus. Het is code roze. We moeten ambtshalve mee met onze tijd. Misschien kunt u ons te hulp schieten, wellicht. Wat een misselijkmakende actie. Ach, ouwe Temelaar. Hemze! Hallo. Een verdachte. Staan blijven. Tilletje, waar ben je? Tilletje. Fuck, nou moet ik weer terug. In Anderwets. Staan blijven. Ik heb de oplossing voor het probleem als zodanig. Oma is te oud. Zij moet verdwijnen uit de serie. En dan meer penose erin. En dan kunnen wij nog jaren mee. Onzin. Zolang wij niet te artistiekerig doen, hè, kunnen wij nog makkelijk op het weer. Ik kijk ambtshalve naar Twitter voor de eerste binnengekomen reacties. Het is ons gelukt. De kijkers vinden ons om te...